kan zitten. En want in die oorcoupé, nou ja, dit binnen de bagagerekken boven mij. Bij die oren naar de vriendenroom, die leest hetzelfde meestal daar bovenop. De meesten leest overal. Dus ik ben wel lang blij dat ik een plakje heb om te zitten. Het is nou een oorloeren. En dan moet ik nog zien hoe ik van bij nog niet plak kom. En waarschijnlijk is het jou dus uur dan deze hele geval in huis. Ik betel hier 60 cent voor van oorloeren. Maar ik heb wel mooi zicht. Oh ja, en de doos die gewoon hier trouwens. Nou, ik ga nou heel langzaam, want we stoppen hier. Maar de raas, dan gaan we naar een keihut. En dan stiet het door. Ik gewoon hier. We hebben even een stadloper moeten huis. En waarom? Geen idee. Maar volgens mij is het zo omdat deze man een belly wil. Nou, ik heb geen idee dat het klopt, maar ik heb wel mooi even een momentje om een mooie filmpje te maken, een mooi uitzicht. Oh, er staat nog hier een boete. Dus je kan nou even een boete, maar dat ook maar net. Dan is het niet ervoor. Zonder mij. We winnen omgaan. En natuurlijk rennen de kei weer op het station. Weer een krek op tijd uitsprongen. Want we winnen nooit plaats. 1 uur voor 3 man. We winnen niet elkaar, dus het goud uitspringen. Maar nu ben we er. Nou zien hoe we in het plakje zelf komen. Het is even kosten om een prijs te vinden om vervolgens van 350. Nee, 300 ga ik het varken krijgen. Om nou naar mijn plak te gaan, dus ik van 50 en dan wel door in het trouwens. Maar ik zit hier in de toek-toek. En ik me op. Ik wil het net leeuwen, maar er zijn overstekende puppies. Alle puppies die in de goot vallen. Ze sting wel meestal kapot, maar ze werd even de toetert. Oké, ze kon heel snel die keer weer inracen. Serieus, we rieden echt gewoon haast voor een jen heen. Oh, ook iets. Serieus. Nou, ik vreemd me die doe ik hier echt tussen getrokken, hè? Maar het breekt het. Holy moly. Nou is het off-road. Het een wat kosten. Maar ik denk kruist weg van droog. Ik ben ongekomen bij het plakwerk geweest. En het is echt in de middle of nowhere. Ik ben dus ongekomen bij mijn hostel. En dan moet je eventjes rennen door het bosje. En daar is het ergens. Er zijn 2 kamers, in mijn vrouwbed en in mijn huis. Zo, het had geen hostel nemen. Maar de meneer was heel aardig. En hij zei, als je hier morgen springt, dan is het een hele mooie klif. Best heel mooi de zonsondergang geweest. Dus daar ging ik maar even heen. En wat leuk, ze binnen hier rond de softballspelen of zo. De locals. Vanuit alle drokte joet en alle craziness ben ik dus nou omgekomen in Gokarna. En dus achter mijn hostel is gewoon stil. Wat een orenwereld even. Maar wel machtig mooi. We vinden hier van alles. Je bent een pauwen. Ja, heel nestvol. Wat leuk. Oh, daar is het mandje. Hihi. Ik ga een beestensparring. Dit ik je zeg. Nou ja, zo ben ik hier dus juist dat ik er doorheen race, hè? Sorry in de steetjes. Dat ze dus net bij auto's komen kennen. Maar wel dus krapjes, mooie scooters. En toektoeks.
Namaste. Ik zal ook haar eens even bewonderen. Goedemorgen. Mooi wel omdenken, want ik wil liek om je voet heen. Goedemorgen, goedemorgen. Nou, dit is aardig wekker weer. En liek in het dorp. En van alles gaande is. Geen idee wat je gaande is, maar waarschijnlijk is hier iets van een ceremonie of zo. In deze tempel gaan ze alweer. Dus hier zo wel het een en ander te doen wezen, te beleven wezen. En weer hier? Oké, thank you. Kijk, wat mooi dat ik krijg even samen een bloempje met hier krijgen. En dit. No? Oh. Nou, hier hou ik dus net zo van. Ik krijg het in mijn hand drukt en ik maak er nu eerst dus meer betellie. Dit is een typische zakken vol met kruiden, snoepjes, van alles nog wat. Het roept heerlijk hier. Thee, alles zit hierin. Stien, chips, voedingschips. En dan ben ik ook aan bij het strand. Ja, ik moet nog wat thee aan. Er gebeurt hier een soort. Ik zeg een soort. En er gebeurt een heel soort om me heen. Dit is toch wel oor India dan wat ik zeg in Palolem. Dan vond ik het heel schattig voor dat kamp. Ik heb die ik zeg. Hier gebeurt echt van alles. Oh, een kameel. Het is een beetje verstappen, maar ik zie mijn kameel. Ik zie mijn eerste kameel. Ja, dus ik werd een heel soort goorhiet en troep. En hier mijn lietse huisjes hier aan de kant van het strand. Ik weet net of het hokjes binnen met opslag hebben. Of dat het meest binnen de hierin wennen. Ik denk het eerlijk zo net. Maar je weet het nooit. Maar hier zit in ieder geval spul in. En wat het je dus smarig maakt, is dat het oerlijk de zon is. Dus daarom zijn een paar vrienden al, wacht maar dat ze in je wist. En dus ik zag ze uit. En het klopt. Daar ben het te wonen. Maar ja, het klopt. Ik viel me vies. Ik pril gewoon de hele tijd wat zon in de moelen. En ja, het is gewoon oerlijk stoffig en het verneemt je net zo gauw. Maar dan laat ik gewoon zo'n laagje redig zon over je heen. Kijk, als een perilimmer zwarte kruis toen het zo droeg weer, dan meen ik dat je bruin en dan douche je en dan ben je weer wit. Dat idee. Oké, ik zal weer even verder op avontuur. Sterke vrouwlie. En ondertussen ga ik weer op zoek naar beesten. Spietig genoeg vinden deze beesten dat is een bijzonder vogeltje. Waar is hij? Ik weet niet dat dit normaal sprutsen een rivier wezen moet. Maar het is heel goor. Dat hier niet wat zeker is. Het is vies. Ja, het is gewoon vies in India. Dat is gewoon wat het is. Samen weer een momentje. Zeg ik hier weer een kameelsteen. Nog helemaal uitmegerd lijkt het er. En weer een vrouw in prachtige kleuren. En ja, ik dit gorige dus weg. En dit is wel echt zo'n typisch plaatsje van hier. Alle was ging het boeten. Er wordt fikkie stookt. En alles is goor. Ja, je zo'n zezen, wat doet dat beest hier, hè? Dit is de bolle. Maar ja, hij vindt je dus toch aardig wat te eten. Ziet krijg wat griend op te fretten. Wat leuk. De squallen begint samen te eten. En ze hebben dus al een uniform. En waarschijnlijk maken ze alle jaar het hier hetzelfde. Dus 12 vlechtjes in. En oranje strikjes in het hier. Oh, of groene. Misschien is ze wat ouder, geen idee. Maar wel leuk.
En Driekbeer. Namaste. Driekbeer is hier de squallen. Denk ik. Die stapjes er. Hallo. Hallo, namaste. Namaste. Nou, dat is wel heel leuk. Ik heb een heel gesprekje gehad met de bijen. Dus een man die het krijg even wat vertaald. Ze leren wel Engels. En de kleur in de strikjes binnen van de leeftijd. Dus het van de green strikje is wat ouder. En ze kunnen al een paar dingen zeggen, hoe oud dat ze binnen. Verschillen, sommige binnen 10, thuis, zon. En de oudste is 10. En ze vindt het reuze interessant, ze wil super leren. Nou, zeg maar even doei. Bye. Heel mooi. Ze hadden het water uit de put. Hello, good morning. Achter de BM, daar is het strand. En ertussen terug hebben ze dus echt een vet mooie groentetuin. En dan komt de volgende laag. En daar binnen weer huisjes. En dan begint het dorp, zeg maar. Maar wel grappig hier om te zien. Om dit te beleven. Ja, ik heb wel een beetje besteld. Geen idee wat het al weer, maar ik heb een veilige coconut en pannenkoeken mooi. Iets bij mijn eind. Ik heb een prun. Het is vrij neutraal, maar het is tenminste net pittig. Het is net mijn favoriete beetje, maar van jou is het helemaal prima. Oké. I don't know what is tasting. Let's do it. Maybe sorry. Oké, we hebben hier wat nice gekocht. En hij heeft zoen, dat meestal niet in hun moeder doggen. En er een beetje op kauwen en dan weer uitspugen. Waarschijnlijk is het dus Ayurvedic, weet ik veel iets. En probably it's good for your teeth, right? Yeah. There's avala, ginger, salt and cumin seed. That sounds interesting. And chili. And chili. Ooh, I don't know if that's a good idea. It's 8 grams. 8 Yes, milligrams. This is not chili. So you properly think chili. Let's go. So you think you do Yeah, the whole India. thing? All the Indians do it. Ja, de Why Indians not? doen het, maar doe je not in it. Okay. It's Look, looks like a stone. it's a mix of herbs, probably. Are you ready? Okay. Cheers. Cheers. Strange. Oh yeah, it feels hard. Are you chewing it? I don't know. I don't really. It's so salty. There's salt in it. Feels heel vreemd. It's not really good at the moment. Eh? No. It's not like unexpected. I know what they throw. Okay, but it's Oké, het is vies, maar het is waarschijnlijk heel gezond. Oké, heel gezond. Vast even een krukje zo zout als poetsen. De merken Ingo Carne. We hebben vis te kijken. En hier even naar de kapper. Dit vind ik nooit mooi. Oké, in de winkel. Even een stukje India, midden op stritten. Maybe in parades or En something. in Iers, ja. Used to carry those. En in Iers hier midden op stritten is een, een soort van een heel grote karre. Een karreachtig iets. Van een grote parade of zo. Echt huge. Oké, dit is te erg van het nieuws. Ik reed hier door stritten. En ik rook in Iers iets. Een hele bekende geur. En ik denk, hé. Hey, in een split of a second denk ik, wat roep me thuis? En wat roep ik? Dus ik het miert. Dat is toch wel triest. Dat is toch wel erg? Want dit een geur is die ik herken. Prachtig, wat een plakje. En dit is toch mooi. Waarom in de vreesnaam? Gietenkool daar op dat randje staan. Maar kijk, door wat ze doen hier.
Nog ooit. Ik heb iets wat ooit ik Jan ken. Namelijk ananas. Ben ik gek op. Ze krijgen een bult papaya op, zodat we heute deze snoetje ken. Maar ze eten hier alles. Vooral fruit vinden ze heerlijk. Nou jongens, dit weer mijn plakje van Alroene Nacht. Onder het stroom. Mooi bed, een wc. En ramen. En dus gewoon het strooien. Alleen nog Peet giet weer vertrekken. Alweer. Want ik ben helemaal op vreemd neven. Er is geen mosquito net hier. En ik kan nu nog een bieten op mijn gezicht. En ja. Ik mis een beetje in een veranda waar ik zitten kan. En het is net echt volle privacy. Ik stap hier uit mijn ding. En ja, daar is het restaurant. Dus ik besluit om weer te verkassen. Het zal me wel net slagje, maar hier en ontbijt krijg van de rotsen hebben we dolfijnen spotten. Zo geluk, hè? Ja, daar weer eentje. Ja, daar weer een. Als ik het edit, zeker een pilkje bij mij zie. Kijk, ze zijn net goed te zien, maar ik heb weer een paar beesten spotten. Naast de kamelen en de pauwen hebben we nou ook dolfijnen. En apen heb ik trouwens ook, maar die heb ik nog net. De kei hier bolden net. Maar ze grommen als beren. Dit jas ze nou aan. En het kan om kuchelen wezen, maar het kan soms ook wezen om een oorreden volgens mij. Want, oh ja, goedemorgen. Nou, en hierin is het dus geregeld in en uit. Het is ook een paardje naar een resort. Maar hier in de kijk geldt het in en uit. Ik zie hem even zien, daar werk ik nou weer niet. Daar in de vierde is het begin van het strand. En hier zijn al die attenties, restaurants, maar daarachter hutjes, kamers. En daar ergens is mijn tussen terug. En daar is het begin of het einde van het strand. En dit is voorlopig mijn dorp. Werk weet niet, ik neem het maar even mijn dorp. Het is gewoon het strand. En er is dus ik verder niks anders als strand, restaurants. En in restaurants kun je bijvoorbeeld er al wc-papier kopen of water om te drinken. En daar is een beetje een winkeltje, maar misschien 10 kledingstukken. En dat is het. Dus meer is hier net het dwang. Dus het ultieme plak voor mij om bij te komen. Cuddly Beach.